vergelijking met de NSB vind ik die beledigend. Dan moet je naar de rechter stappen. Ik geloof dat Wilders dat niet doet. Ik zou daar zelf over na moeten denken. Waarom is een woord als kop voor de tax leuk, geestig of grappig? Hoofddoekse belasting. Ongevaarlijk. En waarom is een partij vergelijken met de NSB dan opeens zo abject? Wat doet Wilders heel erg knap? Die roept dus iets heel raars, waarvan iedereen denkt... meent hij het? En als je dan zegt, dat moet je niet roepen... dan is hij meteen het slachtoffer van de weerstand en de weerzin. En dat is knap, dat doet hij leuk. Ik vind er een groot verschil tussen dat wat hij heeft gezegd... en een vergelijking met een partij die in de oorlog abject fout is geweest... actief heeft meegeholpen aan de Holocaust... Maar dat komt ook alleen maar landverraad heeft gepleegd. Dat is geen vergelijking. Gaat daar terug naar de centrale vraag... is er nu sprake van demonisering van de leider van de PVV? En het is het kapotmaken van iedere debat. Wij krijgen... We worden godzijdank niet met de NSB vergeleken... maar we horen regelmatig dat we racistisch zijn. We horen regelmatig dat we xenofoob zijn. Als nou iemand het debatstuk maakt, is het Wilders. Maar het is ontzettend dom om die vergelijkingen te trekken... en niet te zeggen van, is het op dit moment verstandig... om de problemen die er in de wijken zijn of die wij zien... om de mensen tegen elkaar op te zetten en op te hitsen... in plaats van te zeggen, laten we kijken hoe we het met elkaar op kunnen lossen. Dat is de essentie. Nou, precies. En die discussie wordt dus doodgemaakt. Vindt u dat mensen die zich niet aanpassen het land uitgezet moeten worden... dat er tegen gezegd moet worden, ga maar weg? Nee, Want dat vindt onze burgemeester nou. Ik vind dat mensen... En als hij het zegt, is prima. Is het verstandig. En als ik het zeg, dan ben ik xenofoob. Dat is het grote verschil. Wordt Wilders als de duivel afgeschilderd? Nou, ik werd vanmiddag door de duivel gebeld. Die zei, ik heb er nu wel genoeg van om langer met Wilders vergeleken te worden. Schelden via een telefoon is heel wat makkelijker dan recht tegenover elkaar gaan staan en de waarheid zeggen. En dat is in schrift precies hetzelfde. Ik zou dan zeggen, ja, lees het maar niet. Het levert ook wel eens iets op, een haatbrief, als je met liefde beantwoordt. Je moet bij de EO gaan werken. Ja. We gaan naar Neil Janjurli, want die wil over de liefde praten. Liefde voor Wilders, eigenlijk. Ja, liefde. Je wil hem bedelven onder liefdesbrieven. Ja, ik geloof namelijk dat het enige wat haat vernietigt is liefde. Ik heb een enorme bewondering voor die man zijn doorzettingsvermogen en overtuigingskracht. Ik vind hem ook zielig. Hij heeft ook eigenlijk geen weg terug meer dan alleen maar nog meer provoceren, nog meer provoceren. Dus toen dacht ik van, als ik nou namens heel veel moslimstudenten, wat ook de toekomst is van ook dit land, want die studeren hier, die leven hier, hebben een Nederlands paspoort, brieven vraag vanuit empathie, sympathie en liefde. Wat levert het nou precies op, Nielke? Dan stuur je een bos bloemen naar Geert Wilders, of een heleboel, en dan? Nou, ik verwacht ook niet dat hij zal zeggen... hé, goh, wat heb ik me vergist. Eigenlijk zijn die moslims hartstikke leuk en ik heb ze lief. Dat denk ik niet. Nee. Maar ik vind het fijn dat andere mensen die hem zo adoreren... van al het geschreeuw... dat ze even nadenken van... er is ook liefde vanuit de moslimkant... waar hij de hele tijd maar op gooit van... en dat is gevaarlijk. En eigenlijk hoop ik ook dat eigenlijk alle moslims in dit land... van hem enorm gaan houden, want wat gebeurt er dan? Dan is Geert eigenlijk klaar. Vol is vol, niet in mijn hartje. Daar is plaats genoeg voor Geert. Meneer Geert, ik heb u heel erg leuk. Artschenk. 4,5 kilo Artschenk ligt hier op tafel, de biografie. En in het voorwoord schrijf je alsof ik in psychoanalyse beland was. Ja, dat is tijdelijk wel een beetje dat gevoel geweest. Ja. Dat alles weer langskomt. De manier waarop je je leven ingericht hebt en wat dat voor gevolgen gehad heeft. Hoe kon die vriendschap tussen deze twee mannen, want je ziet dat er veel vriendschap zit tussen jullie, zich zo ontwikkelen terwijl jullie tegelijkertijd elkaars grote concurrenten waren? Ja, dat kon in die tijd, denk ik. De mogelijkheden dat de een toch wel een beetje op het terrein van de ander kon komen. Kees was in die tijd duidelijk de leider. Had meer ervaring in om met mensen om te gaan. Maar er staat een stukje in het boek wat ik toch opmerkelijk vond. Dat er een bepaalde afstand die jullie allebei moesten rijden... en dat jij je startkaart wisselt met die van Kees... ten faveur van Kees, zodat Kees kan schaatsen als er net gedwijld is. Zodat hij eigenlijk een voorsprong heeft. Nou, dat is op de Olympische Spelen geweest. De 10 kilometer. Ik denk dat ik toen in die tijd me zo sterk voelde... dat ik denk van, het is alleen nog maar interessant als ik echt puur op het kantje. Dus jezelf nog moeilijker maken... Ik kan hem pakken, nee, ik kan hem ook nog uit een moeilijke situatie pakken.
Dat was, neem ik aan, het hoogtepunt van je carrière? Nee, 14 dagen later het wereldkampioenschap in Oslo. Op Bislett 4 afstanden winnen en nu een wereldkampioen worden... was voor mij een veel grotere prestatie. Ik heb uiteindelijk ook een beetje een liedje leren zingen... en de dingen te moeten doen die van je verwacht worden. Maar om nou te zeggen dat dat altijd met plezier liep, nee. Kozen ze dan voor jou omdat je nu eenmaal God was... of gewoon omdat je kampioen was? Ik denk dat het laatste was. Het ziet er ook gewoon goed uit. Kom op, het is niet alleen schaatsen. Moet je kijken, wat een mooie man. En nog steeds eigenlijk.